in het Louvre ten Eiffeltoon. Ik zag toen oké, pakte de TGV en ik ging naar de Champs-Élysées. Notre-Dame en het Louvre, ik al met de metro. Ik vond in Parijs alles schoon. Maar het schoonste van alles, wat niet kon bevallen, toetel op de Champs-Élysées. Ik lag daar in een hemelbed, ik lag daar in een hemelbed. Kinderleven is geen meer weg. Ik lag daar in een hemelbed, ik lag daar in een hemelbed. Ik lag daar in een hemelbed. Kinderleven is geen meer weg. Ik lag daar in een hemelbed. Met een hemelbed. Ik ging met mijn vrouw naar een meubelzaak toe en zag er van alles, maar niks wat ik wou. Een bankstel van leer, een eet ook veel veer en lampen die brachten het sfeer. Toen ik het gezien had, zag ik om een zijschap nog eventjes aan de kindschool. Nog eens even naar onder en tjus wie je wonder, in een heupske, dan zag ik het stoel. Ik lag daar in een hemelbed, ik lag daar in een hemelbed. Kinderleven is geen meer weg. Ik lag daar in een hemelbed, ik lag daar in een hemelbed. Ik lag daar in een hemelbed. Kinderleven is geen meer weg. Ik lag daar in een hemelbed. Ik lag daar in een hemelbed.